Het is zo dat gisterenochtend, zondagmorgen, omstreeks 10 uur, hebben wij een melding gekregen van een passant, toevallige passant. Die moeten we hier misschien ook even doen. Een toevallige passant die heeft ons melding gedaan van het feit dat hij in het water van de Schipsloot hier in Wolvenga iets zag drijven. Wij zijn daar naartoe gegaan en we hebben daar het stoffelijk overschot van een man aangetroffen. Even verderop in de directe omgeving lag ook een jas in het water. We hebben deze plaats behandeld als een plaats delict. We hebben in de omgeving een onderzoek ingesteld en we hebben het stoffelijk overschot uit het water gehaald. De kleding van de man was voorzien van diverse wasmerkjes. Op de wasmerkjes stond de persoonsnaam van de man, van de overleden man en de naam van een bejaardentehuis. We hebben nader onderzoek ingesteld en we konden vaststellen dat deze man begin 2011 is overleden en begraven op de Rooms-Katholieke begraafplaats hier in Wolvenga. Tevens konden wij de man op een aantal andere manieren identificeren. We hebben vervolgens een onderzoek ingesteld naar het graf van de man. En we zagen dat het graf beroerd was, dat daar kennelijk recent iets gebeurd was. In opdracht van het Openbaar Ministerie is het graf opengegraven en we constateerden dat het graf leeg was. In het graf troffen we nog wel een kledingstuk aan met hetzelfde wasmerk als van de kleding waarmee de man gekleed was. Vervolgens nader onderzoek ingesteld en gisteravond om ongeveer 11 uur, 2300 uur, is een zoon van de overleden man aangehouden. En het hoofdfeit voor de aanhouding betreft grafschennis. Deze verdachte die is bekend bij hulpverleningsinstanties, bij de politie en bij de gemeente. En we hebben ook een onderzoek in zijn woning gedaan, hier in Wolvenga. De auto van de man is in beslag genomen en de auto vertoont sporen van het vervoer van een stoffelijk overschot. Afgelopen nacht is de verdachte in bewaring gesteld. Met een gedwongen opname is hij opgenomen in een psychiatrische instelling. We hebben hier dus te maken met een tragisch gebeuren voor met name de familie van de overleden man en van de verdachte. Het verdere onderzoek dat we instellen is vooral gericht op waarheidsvinding. Dat we een volledig beeld krijgen over wat er is gebeurd. De motieven zijn vermoedelijk moeilijk vast te stellen, gezien de geestessituatie van de man waar we mee te maken hebben.